Gaat de Vlissingse SGP het voor elkaar krijgen dat de partij ook op papier instemt met politieke functies voor vrouwen? Daar zie ik wel een verandering gaande. Hè. Met name ook de jongere generatie die het heel normaal vindt dat de vrouw gewoon werkt. En verder in deze uitzending. Overvliegende heli's in bijna heel Zeeland. En wat er misging bij dit tankstation. Goedenavond. Een belangrijke dag morgen voor de SGP in Vlissingen. En dan met name voor fractievoorzitter Lilian Jansen. Tijdens een landelijke partijbijeenkomst in Nieuwegein wordt gestemd over een motie van de Vlissingse afdeling om de politieke ambities van vrouwen in de SGP te ondersteunen. Lilian Jansen is er morgen in Nieuwegein niet bij als de Vlissingse motie over de positie van de vrouw binnen de SGP besproken wordt en de leden erover moeten stemmen. Ze blijft thuis en dat is een bewuste keuze. Ik vind het juist even wijs om niet mee te gaan, zodat mijn voorzitter alle ruimte krijgt om zijn motie toe te lichten. En ik daar niet als een soort etalagepop bij ga staan van om dit vrouwtje gaat het. Dus bewust ga ik even niet mee. Want het gaat om alle vrouwen binnen de SGP. Jansen kwam als eerste SGP-vrouw in een gemeenteraad. Daarna volgden enkele SGP-vrouwen in de gemeenteraden in Dordrecht en de Noordoostpolder. En was er ook een SGP-wethoudster op Schouwen-Duiveland. Maar toch staat in de formele beginselen van de partij nog steeds dat een politiek ambt niet de roeping van de vrouw is. De motie wil dat die zin eruit gaat, want hij past niet meer binnen de SGP. Daar zie ik wel een verandering gaande. Hè. Met name ook de jongere generatie die het heel normaal vindt dat de vrouw gewoon werkt. Hè. Dat man en vrouw samenwerken. Dat een vrouw ook gewoon actief is in bestuursfuncties. Ook hoge leidinggevende functies hebben. Dus dan zeggen ze automatisch kan dat ook in de politiek. Maar ja, dat is even afhankelijk hoeveel van die jongere afgevaardigden daar aanwezig zijn straks in Nieuwegein. We gaan naar Ariane Laforte, die is bij het gemeentehuis in Vlissingen. Ariane, waarom nu die motie? Ja, de toch wel progressieve SGP-afdeling hier in Vlissingen heeft Lilian Jansen inmiddels ook voorgedragen voor de kandidatenlijst voor de volgende Tweede Kamerverkiezingen. Ja, dat schuurt natuurlijk enorm, is enorm in tegenspraak met het feit dat in de beginseltekst van de partij nog steeds staat dat een politiek ambt niet voor de vrouw is weggelegd. De motie moet daar een einde aan maken dus. Het is de vraag of de motie het morgen al gaat halen, want het hoofdbestuur heeft hem al ontraden. En dus bereidt Lilian Jansen zich al voor op een nee. Kijk, weet je, de SGP bestaat al heel lang, hè? Meer dan 100 jaar. En pas 12 jaar geleden zijn de statuten gewijzigd. Verandering heeft kennelijk de tijd nodig. En ja, we zijn nu 12 jaar verder, dus SGP Vlissingen denkt van nu kunnen we het wel eens het initiatief nemen. Maar het is ook afhankelijk wat gaat de motie doen op de partijdag. Maar misschien is er nog 8 jaar nodig, dus een hele generatie, voordat het echt gaat veranderen. Ja, en Ariane, wordt die Vlissingse motie nou ook gesteund door de rest van de SGP in Zeeland? Ja, daar toch wel voorzichtige reacties. Het is misschien nog te vroeg, maar we moeten met elkaar in gesprek gaan, in gesprek blijven, klinkt het hier. Maar ondertussen heeft het Nederlands Dagblad samen met onderzoeksbureau Ipsos een enquête gehouden onder een grote groep SGP-stemmers. En daarvan, van de ondervraagden, zegt de helft, ja, haal die ouderwetse tekst er maar uit. Hè, dat vrouwen gewoon inderdaad nu politiek gewoon actief mogen worden. 30% zegt nee. 20% weet het niet. Dus ja, de SGP-achterban die lijkt er toch langzaam maar zeker wel rijp voor. Nu de bestuurders nog. We gaan het morgen zien, dankjewel. Het kabinet kiest ervoor om bijna heel Zeeland aan te wijzen als laagvlieggebied voor legerhelikopters. De plannen van Defensie zijn zojuist bekend geworden. Als ik ergens zit en ik ben een normaal gesprek aan het voeren met iemand of ik lig met uit de zon en er vliegt er een keer zoiets met een hard geluid over me heen, denk ik dat ik wel een beetje schrik. Ze kan er maar beter aan gaan wennen, want de kans is groot dat dit in de toekomst vaker gaat gebeuren. Defensie wil namelijk in bijna heel Zeeland laag vliegen met helikopters. Alleen de natuurrijke gebieden langs de kust van Walcher en Schouwen-Duiveland worden wel uitgesloten. Defensie wil meer laagvlieggebieden om zo beter te kunnen oefenen en de overlast te verspreiden.
Per locatie kan het verschillen. De ene keer wat meer, de andere kan wat minder. Maar de doelstelling is om dat door heel Nederland eigenlijk zoveel mogelijk te spreiden. Kijk er goed naar. Je kunt het gebied ook aan- en uitzetten. Hè. Dus we houden wel degelijk rekening mee. Met het broedseizoen houden we rekening mee. We houden ook rekening mee. Nou goed, als er grote festiviteiten zijn. Soms wil je dan wel een helikopter hebben. Hè. En soms ook niet. Nee goed, dat is allemaal weer in te passen. En dat is ook de gesprekken die we voeren met alle regio's. Dat doen we ook met de gedeputeerden en met de provincie Zeeland. Ik praat erover verder met Rick Bolts. Rick, wat gaan wij daar nou precies van merken? We gaan echt wel meer merken van die helikopters dan dat we nu al doen. Maar de belangrijke nuance is wel dat er over dat hele grote gebied in Zeeland maar maximaal 500 uur per jaar gevlogen mag worden. Dus ja, het zal echt niet zo zijn dat er elke dag een helikopter boven je huis hangt. Nee, en vanaf wanneer gaat dit gebeuren? Dat gaat nog wel even duren, want er volgt nu eerst een inspraakronde. Daar komt dan weer een antwoord op en dan worden die plannen echt vastgesteld. Maar daarna moeten alle lokale vergunningen nog geregeld gaan worden. Dus volgens Defensie kan het nog wel tot 2030 of 2035 zelfs duren voordat die helikopters daar vliegen. Maar de keuze is nu in ieder geval gemaakt. Ja. Nou was er eerder ook sprake van dat er meer militaire transporten zouden gaan via Vlissingen. Wat is daarover besloten? Ja, klopt. Defensie zocht een soort vaste plek in de haven om die militaire transporten mogelijk te maken. Maar daarvoor kiest Defensie nu toch voor de Tweede Maasvlakte. Wel blijft Defensie gewoon gebruik maken van de Vlissingse haven voor die militaire transporten, maar dan maximaal 2 keer per jaar. Duidelijk, dankjewel Rick. In Zierikzee stonden vanmorgen meerdere automobilisten met pech langs de kant van de weg. En wat bleek, zij hadden allemaal bij hetzelfde tankstation getankt. En daar waren de benzine en de diesel per ongeluk omgewisseld. Menselijke fout. Het tankstation heeft de verkeerde brandstof uit de auto's van de gedupeerden gepompt en weer gevuld met de goede brandstof. En er zijn in elk geval 6 auto's weggesleept door een bergingsbedrijf. Een 15-jarige jongen is gisteren eind van de middag neergestoken in Middelburg. Dat gebeurde op de Pottenbakkersingel. 4 verdachten gingen er vandoor, maar werden later aangehouden. Het zijn 3 jongens van 18 en 1 van 14. De politie laat weten dat het slachtoffer niet in levensgevaar is. De komende maanden worden alle waarschuwingsvlaggen op de Zeeuwse stranden vervangen door deze nieuwe exemplaren. De kleuren blijven hetzelfde, maar pictogrammen moeten de betekenis verduidelijken. Want de oude riepen vaak vraagtekens op. Merk je toch, ja, ze kijken naar die mast, er zit een vlag in, maar ja, wat is het ook alweer? Wist je ze zelf wel allemaal? De meeste gelukkig wel. Het was wel vaak oefenen, maar... Voor welke vlag had jij de meeste moeite? De vraagtekenvlag. Dat is ook wel opmerkelijk dat jij juist bij het vraagtekenvlag de vragen hebt. Ja, precies. Dus dat vond ik ook wel grappig dan. En wat betekende het vraagteken? Dan was er een kind gevonden. Maar die vlag zit er, gelukkig voor Erik, in de nieuwe opzet niet meer tussen. Dat wordt op een andere manier gecommuniceerd. Maatschappelijke stages voor scholieren zijn 10 jaar geleden afgeschaft. Maar in Hulst organiseert het Reinaert College ze nog steeds. Volgens de school is vrijwilligerswerk minstens zo belangrijk voor de ontwikkeling van jongeren als taal en rekenen. En dus lopen ze stage bij sportverenigingen bijvoorbeeld, verzorgingshuizen, maar ook bij verkeersexamens. Dit is het jaarlijkse verkeersexamen voor basisschoolleerlingen, georganiseerd door vrijwilligers. En die vrijwilligers krijgen wat extra ondersteuning van de leerlingen van het Reinaert College. Van het uitdelen van hesjes tot het observeren op de route. En de leerlingen zelf vinden het een stuk leuker dan een gewone les. Ik vind het eigenlijk best leuk, want je helpt mensen met dingen doen. De maatschappij en het helpt je ook met mensen te communiceren. Dus je vindt het wel fijn dat die maatschappelijke stages er zijn? Ja, het is ook beter voor de mensen in de omgeving, beter kwaliteit van leven. Het is in ieder geval leuker dan in de klas zitten, lijkt me zo. Ik vind het wel leuker, ja. En wat hoop je nog te gaan doen als maatschappelijke stage hierna? Ouderen helpen in een ouderencentrum. Dat lijkt me wel leuk. Denk je dat je hierdoor strakjes, als je van school bent en werkt, dat de kans groter is dat je vrijwilligerswerk gaat doen? Ik denk dat dat wel is, ja, want dan laat het zien wat het doet voor mensen en impact heeft op andere mensen. Dus bij jou heeft het gewerkt? Ja. De maatschappelijke stages zijn vrijwillig, maar wel ook erg populair. Leerlingen helpen bij sportclubs, Sinterklaasoptochten of dus hier bij dat verkeersexamen. En volgens de school leren ze zo ook wat het betekent om naast je werk als vrijwilliger bij te dragen aan de samenleving.
Ja, wij als Rijnhard vinden het belangrijk dat onze leerlingen weten wat er speelt in de maatschappij. We willen een bijdrage leveren aan de sociaal-maatschappelijke ontwikkeling van onze leerlingen. En dat gaat verder dan naar de sportvereniging gaan en daar je voetbaltraining afwerken. Maar het is ook belangrijk dat ze weten dat die trainingen gegeven worden door vrijwilligers. En dat jongeren zich daar ook zelf een steentje aan bij gaan dragen. Ja. Dus het gaat er eigenlijk om dat ze erachter komen wat is vrijwilligerswerk en misschien zelf ook later, als ze volwassen zijn, dat zelf ook gaan doen. Zeker, nou, ik geef net het voorbeeld van de sportvereniging, maar ook de festivals tegenwoordig, daar komen jongeren ook graag. Maar ze moeten zich bewust zijn dat al die festivals en al die verenigingen vooral draaien op vrijwilligers. En dat gaat niet vanzelf. Daar is ook jonge en nieuwe aanwas nodig. Steeds meer scholen zijn er naar aan het kijken om die maatschappelijke stages weer in te voeren. Het was een wisselvallige dag. Vooral in de ochtend wat regen, ook af en toe opklaringen. In de middag meer zon. Het werd 14 à 15 graden. Morgen opnieuw regen, vooral in de middag en avond. En het blijft fris met aardig wat wind. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond gewenst en uiteraard ook een heel goed weekend.